Komt er al hoor. Doei! Zeg nou vast, jongen, hè? Nee. Ho, ho, wij gaan hebben. Va. En hij vlug. Au. Oh, twee eruit. Goedemorgen, een nije dij. Een nije vlag. Nou, hier mevrouw Tokkie. Op lezen en in de pamper. En zaken, wat is het, Joet? De laatste? Dij van squallen. De laatste dij van squallen. Zaken had 2 cadeautjes in de tas, wat zit erin? Wat is het? Oh ja, 2 theepotten. Nee, 2 koffiekoppen of Ja. theekoppen. En er zit op Ja. de laatste je. Dat is nog een beetje vies om te eten. En een kaartje, want dan krijg je juf even een bedankje, toch? Ja. Zo, schoon. Ken het voort, hè? Nou, leren. Heel volle succes. En 4 cadeautjes net in de tas. Net op ook een tas smieten. Nee. Doei, leren. Ja. Doei. Zal ik doe hier dan? Beste. We zwaaien uit. Nou, kom maar op een bank. De lezen ik even uit? Ja. Ja. Dat zit, dat mag maar net op een bank hoor. Hier het waar. Oh ja, wow. Plak. Ja, nou klim maar op. Hoppatee. Komt er al hoor. Doei. Oh, hier in een handtuutje, hé. Doe leven zaken. Nog zaken. Hier het waar. Oh, jongen. Hampelen, Joris. Hoi, ze weer een klingen aan? Oei. Ja, dat snap ik wel. Dus springst er zomaar aan. Lees nu net ons schat. We hebben sandaaltjes voor die. Kom eens, maar eens even zien. Dat we de lezen nu aan de kant. Want die elke keer dat ze die vindt, dan maakt die ik voor het aan. Maar eens even zien, leven. Hoe vies die? Zullen we die aan doen? Ja? Ik een beetje klein misschien? Of zei van ik ga het in mijn Adams kostuum of Eva kostuum. Dan had je van al je leuks voor die kleerlezen. Tja, mooie rok en spjaaltjes vindt hier. Zullen we dat maar even doen? Tja. Oh ja, neem maar mij. Kom maar, draaien we die even om. Nou, ik zeg even omturnen, hè. A few moments later. Wauw. Cool, hè? Draai eens een rondje. Oh, machtig. Ziet er weer cool uit, meid. Naar bed? Zeg nou vast, jongen, hè? Nee. Ho, wij gaan hebben. Ho. Sjoukje stroekel. Ja. Au, hè. Nou, wij zullen op naar de theatertuin. Dan gaan we weer rustig verder. Zaken dus in lijsten, squallendij. Hier er heel veel zin in. Juist een prachtige dag gewoon en nou nog echt de afsluiter. En dan is het vakantie. Heerlijk. Nou, vreed hoe ze net naar squallen sneun hebben we het Rockabilly Fest. En dan na het Rockabilly Fest echt even met z'n allen genieten. Even niks matten. Heerlijk. Dus nog een paar dagen vlammen en dan even in de rust. Maar ik ga echt super volle zin in het festival. Ik merk echt ook... het natuurlijk best wel heel te dwaande, maar we hebben alles echt mooi opereerd. En ik merk echt dat ik er energie van krijg. Dat is toch echt wel wat ik echt heel leuk vind straks dan. Kom we naar bed? Ja, we gaan die kant op en ik neem je mute bij mij via het net te abonneren en te liken. Beestjes hebben we klaar. Zullen we de koffie aan? Zullen we met hem helpen? Ja, zullen we dat doen? Ja. Komt hier nou een koffie in, hé? Komt hier nou in? Zo. Nou, een wachtje. Moet even warm worden. Sjahark. Yes, man? Begint er al. Komt er aan. Lekker. Kom uit. Hoi. Zijn ze hoi? Hoi. Hoi. Wie ben aan het vlaggen? Ja. Ja. Kossa. Ja. Een mooi skontje zo. Nee. En er nog hier 2 skoon, jongens. Echt weer. Je wordt net leeuw. Mami. Oh, ik heb 2 skoon. Ja. Hier 2. Net leeuw. Beide 2 skoon, jongens. Hoe is het mogelijk? Is het mooi bij Beppe West? Ja. Ja, Beppe had van de morgen mooi met Ilde omgeëerd. Bal. Wat de bal mij? Ja. Zal ik pakken? Ja. Ja, pak.
Pep had van mooi maar Ildau red. Dus dat was wel heel mooi. Ietsje wie je nog om mee te helpen. Maar al die potjes langs de paadjes erin. Kreeg ze mij de bril af en toe. Kerstjes erin. Dat leek het echt wel heel mooi dat het dan donker is. Maar is toen zo schön. Alsjeblieft. We hadden steentafels ophellen. We hadden nog wat prikkabels kleermaken. Nou ja, echt een van die lietse klusjes, maar wat toch wel tijd neemt. Ik zal nou eerst even op naar huis. Ga maar even zitten, Ildau. Misschien bij... Oh, die materie. Ja. Oeps, valt de doos eraf. Nee, wacht, ik moet zitten. Zo. Ja, wacht je maar. Dus we hielden die in. Zitten. Zitten. Is de bal haar? Ga maar even zitten. Nee, in je bal is genoeg. Kom maar. Ja, dit is van Zaak. Deze bal is van Ildau. Oké? Zo. Alsjeblieft. Ik ga nu even naar huis. Ik ga thuis nog even wat aan. Ik ga Ildau even naar bed. En dan op een nijmiddag weer even zitten, want dan wordt al het drinkenspul gebracht. Dus dan kunnen we dat vast in de koelkast doen. Koelwijn komt. Oh, gaan we de thee eruit? Oh, zo. Zo beter? Eppatee, zo? Nee. Ho. Die hek? Nou, die zit wel goed. We gaan op naar huis. Eten. Naar heid. Bal eten en dan heel lekker koesen. Nee. Ja! Tja, was er die beet? Dan gaan we. Va. En hij vlug. Oh. Oh, twee eruit. Ja. Zo. Eppatee. Nee. Die acuut? Neem even een stapje, hè. Ik ken dat al een stuk lik. Zo. Zo goed? Ja. Oké, gaan we verder. Oh, ga ze nog aan. Hallo! Hallo! Hallo. Hallo, zeg maar doei! Doei. Doei, doei! Ildau lijkt op bed. Ik ga zelf wat langer zo neer, het wordt toch wat frisser. En ik ga wat langer kleden voor Ildau, het zacht van dat ze van bed al komt. Ik sla even naar de poets, vaatwasser, gas voor nu zijn helemaal hier. Even een slag door het huis, want dat is er echt wel wat bij bleun. En dat mag toch op het tijd echt wel gebeuren. Dus dat zit ik even aan. En dan om een uur te draaien komt het drinkenspul al je binnen. Dan zit ik dus met me even helpen mij alles vullen, alle koelkasten vullen, dat soort dingen. Dus eerst even naar de poets. Ildau is weer wekker. Hi Ildau. En Zaak is weer uit squal. Ik ga hem iets erop hebben, viel het net helemaal lekker, hè? Nee, maar du hast nog wel vakantie. Ja. Doe ik staan lekker even chillen, jongen. Dan ben ik drukke dagen, hè? Ja. Ja. Je hebt op Stormbaan en springkussen. stormbanen springen, superleuk. Nou, doe ik eens samen lekker chillen daar en dan ik heb hem nog even Ildau dan. Ja? Nou, Zaken leidt even op een bank. Wat sneu, joh. Je vertelde me van de hele man al net echt iets in hun. Ik denk, als ik heel eerlijk ben, ik merk het zelf ook dat het wat door dat benauwde waar komt. Dus dan laat het mijn boy even lekker bekomen. Die ben ik echt aan vakantie en dat is het nou echt. Dus dat komt heel erg goed. Ik sla even om een lits koelkastje uit. Waar toch even het beleg in lezen kan. Van wie zit er nog wel in de Ilsen die ergens. Dus ik zal even een hefje. Nou, sure. Helemaal achter de poest, maar mooi iets koelkastje van wat vleeswaren en wat boter. Gewoon een pelitse denk je. Dat het net de hele dag daar te vertutten is. Want dat mag we net aan. Ja, ik zul weer waarom. Let's go. Nou, de wc-wijn en de pispeel. Ideaal. En wat extra ruimte is toch wel heel mooi. Koelkastje hakt de plank. En dan secret even een restig goedje op ziekje. Want ik voel nog een heel mooi gedicht. Nou, en ik ben slecht op gedicht, dat weten we wel. Maar ik denk die wil ik nog eens even met je delen. Dit is een gedicht en die heb ik gevonden op de website van Kruskes. Kruskes had echt superleuk spul met Frieske teksten. Ik hier de presentjes van de juffen van Zaken erbij. Leuke kaartjes met Frieske teksten. Dus zeker de moeite waard om even te zien. Maar dit gedicht wil ik dus even met je delen. Het mooiste plak is waar ik maar die ben. Het plak werd weer Leidje en Goelen. De leefde vieren en ouwe hoeren. Maar die ben ik lokkig. En neer naar oors viel ik me sa thuis. Nou,
vond ik toch wel heel mooi. Alsjeblieft. En hier heb ik met Ilse en Sake alle piontjes delen voor de crèmekes. En elk crème had dan zijn eigen kleur. Dus hier is een heel groot stuk reet. Hier is best wel een soort romte nodig. Daar is geel. En dan heb ik nog een hoekje voor de kapper. Dat zit bij de entree. En nog een crème met blauw. Nou ja, een beetje verspreid over het terrein. Dat is ook wel weer mooi. Ik ga de leggers van nou eerst wel weer uit. Joen komen er nog even een prutje meesken. Wil ik toch nog even wat laatste dingetjes. Er waren even de boodschap, mijn chalets en camper. Er waren voor de artiesten die het sliepen. De Boetenlandse artiesten die ook sliepen. Dus even de koelkastjes vullen, even wat lekkers. Dat ze even wat hafelijk en dan zag ze wat. Maar van olie ook het is wel. Ik zal naar de bandjes staan. Als je ook met zaken gaat, je knapt al wel een beetje op. Ik denk dat het gewoon even de warmte west had. En ja, op squallen op dat springkessen. En de zware maas. Ik wil net rustig gaan. Dus ik ga denk ik gewoon even zo leer. Hindert niks. We ben al even een beetje town vakantie, denk ik. Dus nou ja, ik ben lang blij dat er weer wat opknapt. Hey jongens, ik zou zeggen, vond je nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtje omheen. En via het net de chill app te downloaden. Of de tablet als telefoon. Op naar je vlog. Hey hoi!